is een foto van 1972. Toen werden wij kampioen in Wiens. En die hadden zelf geen veld. En die kregen dan een stuk beschikbaar grasland van de boer, die er tegenover woonde. En ze hadden ook geen kleedgelegenheid, dus we stonden tussen de koeien in de schuur. We moesten van tevoren de schapenkeutels eraf halen. En we zijn nog steeds een hele hechte ploeg. Wat is dat dan? Wat is het? Het korfbal? Is dat het speeltje? Is dat de man spelen? Nou, die man, dat weet ik niet. Ja, dat is natuurlijk wel leuk, maar alles met elkaar. De gezelligheid, het speeltje natuurlijk. En we hebben dus in onze goeie ook vrij hoog gespeeld. En dat is natuurlijk ook wel leuk. Niet alleen in goede tijd, ook in hele slechte tijden. Daar hebben we natuurlijk ook mee te maken. Hè? Mensen verloren door ziekte enzovoort. En dan waren we er. En dan groei je toch naar af en toe natuurlijk. Hè? Dat is gewoon zo. Lief en leed. Ja, inderdaad. Ja.